Welkom bij een nieuwe video van Excel Tips. In deze video ga ik uitleg geven over de functie SumProduct. Ik zal beginnen met een eenvoudig voorbeeld. Ik ga eerst even laten zien hoe dit zou gaan met sum. De normale functie sum. Dat is 172. Vervolgens ga ik dit nu laten zien met de functie SumProduct. SumProduct A, B, D. Hier zie je dat 172 het antwoord ook is. Nu ga ik een voorbeeld met twee criteria laten zien. SumProduct. Haakje openen. Voorwaarde 1 is gelijk aan januari. Keer. Haakje openen. Voorwaarde 2 is gelijk aan rood. Keer het aantal. Haakje sluit. Is 4. Je kunt het gemakkelijk controleren. Januari, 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 rood, rood, wit. Rood was de criteria 2. 2 plus 2 is 4. Zoals je kunt zien, je kunt dus ook een vergelijking maken in de SumProduct functie. Zoals je dit normaal gesproken met de if-functie doet. Voorwaarde 1 is gelijk aan januari. Keer voorwaarde 2 is gelijk aan rood. Keer het aantal waar het om gaat. Die keer doe je ertussen om met deze vergelijking te gaan rekenen. En dit is het resultaat. 4. Hoeveel wit is er verkocht in februari? SumProduct, haakje openen, voorwaarde 1 is gelijk aan februari. Keer, haakje open, voorwaarde 2 is gelijk aan wit. Haakje sluiten, keer het aantal. Deze is precies dezelfde vraag als net, alleen is dan februari en wit zijn omgedraaid van elkaar. Sluiten is 4. SumProduct. Haakje openen. Gelijk aan februari. Keer. Haakje openen. Selecteer je de voorwaarde 2. Is het gelijk aan rosé. Keer het aantal. Dit zijn vrij simpele voorbeelden van deze functie. Ik ga nu naar omzetberekeningen. Je ziet hier appelrassen staan met prijzen per regio. We gaan de functie SumProduct gebruiken. SumProduct, regio Noord, keer regio Noord, een verkoopaantallen. En 1 ton is 1000 kilo, dus we gaan dit vermenigvuldigen met 1000. Dat doen we hetzelfde met regio West. Regio West keer regio West keer 1000. Regio Midden keer regio Midden keer 1000. Als laatste regio Zuid. Normaal gesproken zou je elke regio of elke ras apart nemen. Nu kan je het gewoon naar beneden trekken. Normaal zou het zeg maar zijn Orange Pippin, regio Noord 0,11 keer 750, Delkorf 0,12, 0,13 keer 0. En zomaar door. En dat zou je dan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 keer moeten doen. Als je dit zo selecteert, kan je natuurlijk ook zien, count 7. Hoef je het ook niet meer te tellen, zoals ik net deed. Dit is natuurlijk veel overzichtelijker en sneller om het te doen. Als je toch gewoon de totale omzet wil weten per regio. Wanneer je dit zou per product zou willen weten, zou het natuurlijk een ander verhaal zijn. Dit kun je gewoon optellen met SumProduct. En dit zou je eventueel ook gewoon kunnen optellen met Sum. Allebei hetzelfde antwoord. Nu gaan we nog even tellen. Ook weer een voorbeeld. Hoeveel ontvangt de opleiding voor al deze studenten op 1 oktober? SumProduct.
Deze ga je selecteren. Keer een vergoeding per student. Is dit. Als je sum product zou doen. Met de puntkomma ertussen. Wat zou er dan gebeuren? We gaan het laten zien. Komt hetzelfde uit. Dit is ook de vermenigvuldiging en optelling. Dus in dit geval zou dat goed uitkomen. En kan het allebei. Dit is je eigen keuze of eigen voorkeur bij het ontdekken van deze functie. Hoeveel studenten zijn er overgebleven? SumProduct. Deze. Min deze. We kunnen deze test weer uitvoeren. SumProduct. Deze. Punt, comma, deze. Wat zal er gebeuren? Het zal opgeteld worden. In dit geval kan dit nu niet. Want vermenigvuldigen en optellen is het geval dat je dat wel kan doen. Maar bij deze willen we het juist weten hoeveel er overgebleven zijn. Dus we gaan deze functie gewoon met een minteken doen. Nu, hoeveel ontvangt de opleiding voor alle studenten op 1 februari? Sum product. Deze. Min deze. Moet je altijd even een haakje open nog doen, want je wil deze apart berekenen. Keer de vergoeding per student sluiten. Wat is nou eigenlijk de kracht van sum product als functie? Je kan dit natuurlijk toch ook gewoon berekenen met de sumfunctie. Dat gaan we nu laten zien. Sum. Deze min deze. Keer de vergoeding. Sum. Die. Min die. Keer deze, die, min die, haakje sluiten, keer de vergoeding, deze, min deze, keer de vergoeding, sum, deze, min deze, keer deze. En vervolgens de sum van dit hele rijtje. Kom je op hetzelfde antwoord uit. Zoals je kan zien, hebben we heel veel stappen nodig om tot dit resultaat te komen. Terwijl het hier in nog geen 4, 5 stappen is gedaan. Hier moesten we 6 keer dezelfde formule invoeren, terwijl we het hier maar 1 keer deden. Dit is de kracht van SumProduct en zeer handig. Hier heb ik nog een aantal dingen die ik met jullie wil doornemen met betrekking tot de theorie. SumProduct is opgebouwd in SumProduct Area 1, Area 2, Area 3. Waarbij bereik 1, dus Area 1, verplicht is. En de overige bereiken zijn optioneel. Alle bereiken moeten dezelfde afmeting hebben. De basis van de functie SumProduct wordt gevormd door deel sum. Uiteindelijk eindigt de berekening altijd met een som, een optelling. Het productdeel zit wel in de naam, maar de functie kan meer. Feitelijk is het zo dat de puntkomma in het argument een vermenigvuldiging inhoudt en daarna optelt. De sumproduct is een zeer krachtige functie, zoals we al hebben laten zien. Zoals ik ook al verteld heb over de puntkomma, dat het de vermenigvuldiging inhoudt en daarna optelt. Dit even heb ik al laten zien in de voorbeelden zojuist. De sumproduct kan ook logische tests uitvoeren. Dit zagen wij de eenvoudige voorbeelden, waarbij we dit toepasten met de keer om mee te kunnen rekenen. Bij deze wil ik ook afronden met deze video.